dat we deze namiddag een geweldig boeiende sessie hebben gehad met een heleboel externe stakeholders, mensen van niveau, beslissingnemers die echt op een zeer duidelijke manier hun stellingen hebben geponeerd, die een aantal reflecties hebben gedaan over hoe dat ons beroep daarin kan evolueren. Ontwikkel een eigen visie die vooruitstrevend is, die niet te conservatief is, die niet te defensief is, want op die manier positioneer je de apotheker centraal in het debat. 2, ga je in gesprek met uw maatschappelijke stakeholders. Want de tijd dat je alles alleen kon regelen met de politiek ligt achter ons. We zitten in een andere omgeving. Mijn raad was, als beroepsorganisaties, ga in debat met maatschappelijke spelers die op het veld zitten waar jullie actief zijn en probeer met hen een consensus te bereiken. En de derde boodschap was, de bevoegdheidsoverdrachten in ons land veranderen het veld waarin je werkt. Je moet op tijd mee veranderen als belangenverdediger. Er is een belangrijke verschuiving van bevoegdheden van het federale naar het regionale niveau. Het zwaartepunt verschuift echt. Dan moet je ook zorgen dat in uw beroepsverdediging er regionale mensen zijn die gemandateerd zijn, die volop gemandateerd zijn om met de regionale overheden de discussie te voeren. De visie moet gaan over de meerwaarde die je als eerste lijnsactor in de gezondheidszorg kan brengen. De visie moet inhoudelijk zijn. De visie mag niet alleen gaan over het inkomen. En dan moet je out of the box kunnen denken. Dan moet je kunnen denken wat kan de rol zijn in een veranderende omgeving met nieuwe technologie, met nieuwe spelers, met patiënten die helemaal anders zijn dan 20 of 30 jaar geleden. Wat is onze toegevoegde waarde? En in de mate dat je dat kan als beroep, zet je jezelf op de kaart natuurlijk. Bij de landbouw maken we ook visiedocumenten binnen Boerenbond over de toekomst van de land- en tuinbouw. Daar zitten zeer moeilijke dingen in. Over landbouw en biodiversiteit, landbouw en leefmilieu, landbouw en dierenwelzijn. Wel, we nemen zelf standpunten in om aan te geven dat wij begrijpen wat de maatschappij van ons verwacht. We lopen een beetje voorop. Onze leden vinden dat niet allemaal even leuk, maar het laat ons wel toe om in de kern van het maatschappelijke debat te zitten. Je mag het dus niet te defensief doen. We zijn belangenverdedigers. Boerenbond is een belangenverdediger, APB is een belangenverdediger. En je verdedigt dus het belang van je leden. Het korte termijn belang is natuurlijk de discussie, de trade-off met de overheid over inkomen, over centen. De lange termijn moet de visie zijn op de toekomst van het beroep. La PMI est en quelque sorte une révolution parce que si on la pratique sous traçabilité totale, elle permet désormais dans une pharmacie d'avoir non pas simplement une comptabilité des boîtes délivrées, mais dans l'informatique, les schémas posologiques. Et un pharmacien capable, dans l'informatique de suivi du patient, de distinguer une dose d'essai, un traitement d'attaque, initialisation d'un traitement chronique ou traitement chronique stabilisé, eh bien, devient déjà un manager de traitement, pas encore de patient, naturellement. Mais là, cette simple tâche matérielle de préparation sous traçabilité totale génère à nouveau des flux d'informations qui vont permettre du reporting et du management dans la chaîne de soins. Voilà à nouveau comment le pharmacien IT est un pivot. L'analyse de l'ordonnance, par exemple, lorsqu'elle ne porte que sur l'ordonnance et non pas sur le profil du patient, eh bien, peut très facilement être informatisée. Ce sont des interactions entre des codes produits. Une préparation, elle peut très facilement être automatisée. Délivrer, donc remettre une chose ou donner des flux d'informations, tout cela est numérisable. Donc tout ce qui est numérisable sera numérisé, tout ce qui est automatisable sera automatisé, tout ce qui est téléchargeable sera téléchargé. Donc la valeur créée et l'utilité fondamentale du pharmacien, c'est en fait déplacer vers l'analyse de données patients, le questionnement éventuel du patient, en lien naturellement avec le prescripteur. Tout cela en vue de valider. Et la validation, ce n'est pas oui ou non, puisqu'entre le oui et le non, un vaste espace est ouvert à l'intelligence pharmaceutique dans la proposition d'alternatives potentielles, dans des choix, en considération de risques, de coûts, de confort, de modalités de prise ou de niveau cognitif du patient. Donc il y a ainsi un ensemble très important d'activités qui, elles, ne sont pas informatisables, ne sont pas automatisables et ne sont pas délocalisables. Ce sont toutes les activités frontline dont vous constatez qu'elles sont nécessairement rapprochées, ce qui valide pleinement le concept de pharmacien de proximité, et qu'elles doivent devenir proactives. Vous voyez ici, on est passé d'un
relatif isolement de notre pharmacien dans une activité de production, de préparation. Et vous le voyez ici, glisser dans un monde de services dominé par la pluridisciplinarité. Ce qui est intéressant, c'est donc aujourd'hui de réfléchir ensemble. C'est un défi commun. Le défi n'est pas trop l'organisation, c'est quand même pas mal les méthodes de paiement. On est en train d'expérimenter à grande échelle sur plusieurs continents. Il y a des leçons à tirer et des choses à ne pas imiter qui sont très intéressantes. Mais c'est véritablement de savoir que c'est cet horizon qui arrive. Alors c'est un horizon qui est un peu ébranlant, parce que naturellement la pharmacie se trouve ici. Elle n'est pas encore là. Or, dire qu'un autre univers est possible est facile. La question, comment on va de A à B? C'est ça la question importante. Or, ce que je peux vous dire au sujet de la Belgique, c'est que vous avez su anticiper. Vous avez su anticiper parce que même si elle est douloureuse, la restructuration de votre méthode de rémunération est un premier pas. Il a permis assez largement, c'est toujours perfectible, mais déjà de sécuriser une marche du revenu. Et c'est ce qui rend envisageable d'aller dans la suite. On ne peut pas se contenter du nouveau système de rémunération actuellement en place. Il faut naturellement entrer dans un autre univers d'entreprise, bien sûr, mais également un univers mental. Ja, stel dat ik apotheker zou zijn in 2025, dan denk ik dat ik meer tijd ga besteden aan het begeleiden van patiënten die medicatie nodig hebben. Ik hoop dan ook dat mijn financiering in die zin is aangepast. Dus dat mijn inkomen minder productgebonden zal zijn, ook al mag daar zeker een link blijven. Ik zal werken, waarschijnlijk in een officina waar ik niet meer solo werk. Ik zal veel meer informatie kunnen delen op een gemakkelijke manier via Vitalink en uitwisseling doen van gegevens. Niet alleen met mijn eigen collega's, apothekers, maar zeker ook met de andere professionals in de eerste lijn, met de patiënt en met de mantelzorger, die heel duidelijk zal zien wat zijn actueel medicatieschema is, die mij ook veel gemakkelijker zal vragen stellen en sneller zal vragen stellen van moet ik dat nu, wanneer moet ik dat nu precies innemen. Mijn professioneel netwerk zal versterkt zijn op in de streek waar ik werkzaam ben. Het zal niet alleen maar gaan over de organisatie van de wachtdienst, het zal ook veel meer gaan over gezondheidszorgproblemen die de farmacie strikt overstijgen. Dus het multidisciplinair benaderen van problemen die dan ook chronisch zijn, of toch grotendeels chronisch zullen zijn, dat zal dus een belangrijk aandachtspunt zijn. Ik denk dat er steeds minder robbertjes zullen uitgevochten worden tussen de verschillende disciplines, omdat het werk voor iedereen gaat toenemen. Dat de instroom in die zorgberoepen, zowel de huisartsen als de verpleegkundigen, niet van die aard is dat er nog veel tijd zal overblijven om dat soort discussies te voeren. Dus ik denk dat iedereen er belang zal hebben bij goede afspraken. En we moeten inderdaad die territoriumstrijden verlaten van dat is nu mijn bevoegdheid. En bijvoorbeeld zoals we dat gekend hebben, verpleegkundigen, verzorgenden of zorgkundigen. Dat moet allemaal verleden tijd zijn, omdat we de handen vol gaan hebben met de patiënt en dan draait het uiteindelijk om. Er zullen afspraken moeten komen in plaats van wettelijke regeltjes, afspraken tussen beroepsgroepen, patient-focused en met de goede inzet van de juiste competenties op de juiste plaats en op het juiste moment. En dus het mag minder zo'n gevecht worden om de centen, die dan te sterk gelieerd zijn aan prestaties. Ik denk dat de apothekers het grote voordeel hebben dat zij als eerste professionele groep goed georganiseerd waren. Een eenheidsstructuur. Als een van de eerste een visie hadden op digitalisering in de praktijk, maar ook op vlak van gegevensuitwisseling. Dus op dat vlak zijn apothekers zeker pioniers. Ik merk nog een onwennigheid om zich te begeven op het pad buiten de officina, of buiten het strikt farmaceutische. En daar zou gerust wat breder mogen gedacht worden in termen van gezondheidszorgbeleid en gezondheidszorg in het algemeen, als een van de actoren daarvan. Dus men moet daar geen blad voor de mond nemen, omdat men ook ervaart wat patiënten willen of foutief interpreteren of onvoldoende kennen. Dus daar zou ik zeker een assertievere houding kunnen appreciëren. Moi, j'attends véritablement que le pharmacien fasse partie du réseau de soins
qu'on puisse collaborer et compter sur lui pour justement intégrer les différents réseaux de soins, que ce soit le réseau de soins dédié à la réforme des soins de santé mentale, que ce soit aussi, par exemple, dans les communes où il y en a une pénurie de médecins, d'offres de médecine générale. On sait bien que le pharmacien est souvent le premier interlocuteur du patient. Et donc, dans ce contexte-là, on sait qu'il y a 1800 officines en Wallonie. Il y aura certainement un rôle renforcé pour les pharmaciens par rapport à cette pénurie de l'offre de médecine générale. Alors en Wallonie, un des axes prioritaires de la politique de santé pour la période de politique 2014-2019, c'est l'organisation, la structuration de la première ligne de soins. Il doit en faire partie, il doit montrer qu'il est présent et qu'il a un rôle à jouer. Et alors un autre volet, c'est l'éducation du patient, bien entendu. Et en lien évidemment avec tout ce qui relève des maladies chroniques, mais aussi avec le transfert de compétences, puisque la 6e réforme de l'État s'est traduite en un accord infrafrancophone de la Sainte-Émilie du 19 septembre 2013, et qui transfère à la région wallonne la politique de prévention et de promotion de la santé de la communauté française qu'on appelle maintenant Fédération Wallonie-Bruxelles à la région wallonne. Et dans ce contexte-là, je pense qu'il y a une évolution à mettre en place. Le secteur de la promotion de la santé, c'est un secteur qui est lié aux écoles de santé publique et lié également à des associations, au secteur associatif. Je pense que les professionnels de la santé, tels que les pharmaciens en particulier, devraient en faire partie de manière beaucoup plus importante que précédemment dans le cadre communautaire. Het feit dat inderdaad een strategisch weekend al wordt georganiseerd door de belangrijkste vereniging van apothekers, dat op zich al een belangrijk signaal is, een belangrijke stap, want ik denk niet dat alle zorgverleners al in dat stadium zijn. Het feit dat er veel inzicht is, dat men ziet, effectief de apotheker zal in de toekomst voor de chronische patiënt, niet alleen de chronische patiënt, maar zeker voor dat soort van patiënten, een fundamentele rol als zorgverlener moeten opnemen. Waarschijnlijk meer dan dat men nu doet. Dat vind ik zeer hoopgevend, heel positief. Er zijn natuurlijk heel wat barrières. En zoals steeds een belangrijke barrière zal het huidige financieringsmodel zijn. Maar het feit dat ook daar al wordt over nagedacht, dat we de eerste voorbeelden zien, misschien nog wat schuchtere voorbeelden van het zoeken naar andere financieringsvormen die een betere incentive geven naar juist kwalitatieve zorg. Wel, ik denk dat daar de apothekers strategisch een voordeel hebben in vergelijking met heel wat andere sectoren. Wat we hier vandaag ook gezien hebben, is dat toch wel een deel van de andere partijen die ook vandaag, denk ik, heel enthousiast hebben deelgenomen, dat die misschien qua denkbeelden toch nog niet zo ver waren en toch nog zeer sterk louter vanuit eigen perspectief de zaken trachten te benaderen. Wat dan weer verfrissend was, en dat pleit dan misschien ook voor jullie, is dat ook toch wel de patiëntenvertegenwoordigers, ook Vlaams Patiëntenplatform langs de Vlaamse kant dan, dat zij toch wel zeer sterk mee zullen bepalen hoe die toekomstige zorgvorm er zal uitzien en dat die patiënt inderdaad zeer sterk zal determineren hoe het dan wordt georganiseerd ook. Los van wat al die belangengroepen onderling zullen bedisselen, wat we vandaag ook al wat aan bod zagen komen. Ik denk dat daar nu ook weer de apotheker, en dat blijkt toch ook uit alle analyses die wij doen, dat weten we ook uit eigen ervaring, dat daar nu net de apotheker zeer laagdrempelig voor die patiënt extra die rol van vertrouwenspersoon of adviserend persoon zal ook kunnen opnemen. Ik denk dat ziekenfondsen op de eerste plaats als toch wel belangrijke partner van apothekers in de bestaande overlegmodellen, en daar gaan we toch nog even van moeten uitgaan dat we het primair die moeten proberen te gebruiken om stappen vooruit te zetten. Ik denk dat daar ziekenfondsen, en dat hebben we vandaag ook denk ik van toch de twee grootste ziekenfondsen dat duidelijk trachten te presenteren, dat wij zeer sterk geloven in inderdaad het aanpassen van toekomstige financieringen, juist om ook die apotheker veel sterker zijn rol in de kwaliteit van zorg te laten opnemen. En dus daar gaan wij ook wel tegen de andere partijen in misschien op sommige punten trachten mee te sturen. En zoals ik ook verteld heb, ik merk dat toch meer en meer inderdaad het uiteindelijke resultaat van die zorg, de kwaliteit van de zorg, meer op de voorgrond zal komen. In die zin dat ziekenfondsen ook meer en meer toch wel het debat beginnen te openen naar het meer verlonen van die meerwaarde, van die kwaliteit, hoe moeilijk dat ook is.
Dat blijkt ook in andere landen, dat is niet evident. En dat we toch een beetje loskomen van de klassieke puur financiering van verstrekkingen, via nomenclatuur heeft ook zijn voorwaarden natuurlijk, maar puur omdat men iets doet, we beginnen meer weer de vraag te stellen, moest dat überhaupt gebeuren en is het dan ook wel goed gebeurd? En ook daar denk ik dat de rol van de apotheker in die eerste lijnzorg voor die chronische patiënt, het is evident, we gaan dat meer als een episode gaan financieren. Maar het maakt het niet gemakkelijker op, want we gaan bij wijze van spreken één financiering hebben voor een chronische patiënt van een bepaald type of bepaalde zorgzwaarte. En dan natuurlijk gaat de oorlog beginnen. Hè. Hoe gaan we die koek verdelen onder elkaar? Maar goed, het feit dat we hier dit weekend al die discussie opstarten, wil zeggen dat we toch ons bewust zijn dat we in die richting zullen evolueren. We hebben dan van onze kant, vanuit vertegenwoordiging van de lokale verenigingen, de regionale en de federale beroepsverenigingen, zitten nagaan op welke manier dat wij omgaan met die boodschappen. We hebben stellingen, we hebben vragen, we hebben tegenstellingen, we hebben reflecties. We gaan daar morgen verder op bouwen. Het is een zeer boeiende dag geweest en we hebben alleszins ook vandaag een visitekaartje getoond naar die externe stakeholders om aan te tonen dat onze verenigingen echt wel denken aan de toekomst van morgen, aan het beroep van de apotheker nu, binnen 5 jaar en binnen 10 jaar en dat men met ons zal moeten rekening houden en zeker vast in het begin al met de chronische ziekte.